1 minuut over 10, bijna 2 minuten over 10. Allereerst dank dat jullie allemaal tijd hebben weten vrij te maken deze ochtend voor zo'n belangrijk onderwerp. Hoe we het gaan doen is als volgt. We gaan zo openen. Eerst wil ik graag benadrukken, misschien is het een goed idee om, als er vragen zijn of als er opmerkingen zijn, om de Q&A-functie daarvoor te gebruiken en de chatfunctie daarvoor te gebruiken. Ik zal mijn best doen om daar een oogje op te houden. Sprekers zullen proberen gedurende hun presentaties eventueel al te reageren op wat er gebeurt. Maar mocht dat hier en daar niet lukken, geen enkel probleem. Want we hebben aan het eind van deze sessie voldoende tijd voor Q&A over al het voorgaande. Dus maak vooral gebruik van de chatfunctie, de Q&A. En ja, dan is het nu aan mij, met veel plezier, om mijn collega aan jullie voor te stellen. De executive director van Global Compact Netwerk Nederland, Linda van Beek, die voor ons de opening gaat verzorgen. Linda, het woord is aan jou. Dankjewel, Marco. Ja, mijn naam is Linda van Beek, executive director van Global Compact Netwerk Nederland. UN Global Compact is het grootste private duurzaamheidsnetwerk geleerd aan de Verenigde Naties. Waarbij onze leden bedrijven zich committeren aan de UNGC principles op arbeid, mensenrechten, milieu en anticorruptie. En ook positieve impact op de Sustainable Development Goals willen hebben. Ik mag u welkom heten, mede namens MKB Nederland, VNO-NCW en de Work No Child Business Alliance. Bij dit webinar, Ending Child Labor is Everyone's Business. Over de hele wereld zijn er nog 152 miljoen kinderen in kinderarbeid. Een getal dat mij persoonlijk heel erg diep raakt. Want dat betekent dat er 152 miljoen kinderen niet op school zitten, maar aan het werk zijn. En aan die kinderen wordt een veilige kindertijd, vaak ook gezondheid, onderwijs ontnomen. Nou, iedereen zal het erover eens zijn dat voor kinderarbeid in onze samenleving geen plek zou moeten zijn. En dat er ook een plicht op ons allen rust om, om dat aan te pakken. Hè, op het bedrijfsleven, maatschappelijke organisaties en overheden. Maar hoewel we het er allemaal over eens zijn, is ook nog steeds een realiteit dat echt de voortgang met de aanpak dat het te langzaam gaat. En dat is ook een van de redenen geweest dat de UN General Assembly 2021 heeft uitgeroepen tot het internationale jaar voor het aanpakken van kinderarbeid. Een jaar waarin iedereen wordt opgeroepen om action pledges in te gaan dienen. Nou, daar gaan we het vandaag over hebben. En we hopen natuurlijk dat u ook gemotiveerd wordt om dat te gaan doen. UN Global Compact heeft ook een eigen action pledge ingediend. De aanpak van kinderarbeid staat hoog op de agenda. Zoals ik al vertelde, het is eigenlijk onderdeel van onze 10 principes. Het is ook een heel erg complex probleem, wat heel erg ook samenhangt daarmee ook met aanpak op verschillende Sustainable Development Goals. Als je bijvoorbeeld kijkt, hè, de effecten van armoede, leefbaar loon. Het zijn allemaal zaken die van invloed zijn ook op dat kinderen in arbeid zitten. En het commitment bij onze leden is groot, maar we zien ook wel dat het in de praktijk soms weer barstig is en lastig aan te pakken. Hè, dus UN Global Compact heeft ook jaarlijks een survey onder bedrijven op verschillende onderwerpen hoe ze dat aan het aanpakken zijn. En dit jaar bleek dat 37% van de bedrijven die ondervraagd zijn, hebben aangegeven dat ze ook een mechanisme hebben waarop ze ook goed kunnen checken wat de leeftijd is in hun keten. Hè. Dus die eigenlijk controleert daarmee of er misschien sprake zou zijn van kinderarbeid. Nou, in de action pledge die UN Global Compact heeft ingediend, hebben we gezegd van wij gaan onze leden helpen bij de due diligence, bij het in kaart brengen van de risico's, het identificeren, het aanpakken en daarbij ook breed samenwerken met NGO's, met overheden, met vakbonden, want juist die brede samenwerking die heb je hiervoor nodig. Nou, vanuit UN Global Compact gaan we dat ook doen. Hè, wat al langer bestaat is het UNGC Action Platform, Decent Working Global Supply Chain, waar dit ook hoog op de agenda staat. En we gaan ook in juni bij de UNGC Leaders Summit gaan CEO's met elkaar hierover spreken.
Het Nederlands bedrijfsleven wil uiteraard hierin ook een bijdrage leveren. Er zijn al reeds van tal van goede voorbeelden. Als je bijvoorbeeld kijkt naar het convenant kleding en textiel, waarin de bedrijven daar echt op lokaal niveau hebben samengewerkt met NGO's, met vakbonden. En daardoor hebben we gerealiseerd dat bijvoorbeeld veel meer werknemerscomité's op productielocaties zijn gekomen. En ook echt de werkomstandigheden zijn verbeterd, met ook daarmee ook weer positieve invloed voor het aanpakken van kinderarbeid. Dat is één zo'n actie die je zou kunnen ondernemen in samenwerking. Vandaag krijgt u uitleg over de Action Pledge campagne en hoe het precies werkt. U zult geïnspireerd worden door voorbeelden. En u zult ook een uitleg krijgen van de Nederlandse overheid voor het Fonds Bestrijding Kinderarbeid. En ook het programma Aanpak Kinderarbeid van VNO en SWE en MKB Nederland. Ik wens u een inspirerende ochtend toe en ik hoop op een groot commitment. Dank u wel. Linda, bedankt voor deze mooie opening en om al gelijk ook de diepte in te duiken op dit onderwerp. Dat lijkt me goed. We hebben maar een uur, dus laten we inderdaad gewoon zoveel mogelijk inhoudelijk zover mogelijk tot in detail ook op dit onderwerp ingaan. Ook namens mij zou ik graag mijn partners in dit evenement nog even willen bedanken voor de voorbereiding. De World No Child Business Alliance, die bestaat uit Stop Child Labor, UNICEF Nederland en Save the Children Nederland. En uiteraard onze vrienden van VNO-SW en MKB Nederland. Even een heel korte agenda. Dat iedereen een goed idee heeft van wat we nou de komende 45 minuten gaan doen. De opening hebben we achter de rug. We krijgen zo een introductie op het internationale jaar voor de uitbanning van kinderarbeid van Susanne Lassler, directeur van UNICEF Nederland. Vervolgens gaan we wat verder in naar wat is die internationale campagne nou in specifiek? Hoe werkt zo'n Action Pledge? Daarna een aantal inspirerende voorbeelden van Action Pledges om te laten zien hoe wordt dat dan vertaald naar de praktijk, die instructies. Informatie over het Fonds Bestrijding Kinderarbeid door Sylvester Botman en namens RVO. En dan gaan we kijken, en wat zijn nu de volgende stappen voor Nederlandse bedrijven? En daarvoor hebben we Ingrid Thijs van VNO en SW. Daarna is er, zoals ik al heb gezegd, tijd voor Q&A's met alle sprekers, over al het voorgaande. En gaan we op tijd afsluiten. Want ik weet dat iedereen het ook druk heeft met andere zaken. Goed, dan nu aan mij om met veel plezier te introduceren Susanne Lassler van UNICEF Nederland, die ons wat meer gaat vertellen. Dankjewel voor de introductie en dank ook aan Linda voor het welkom. Hartstikke fijn dat we dit met elkaar kunnen doen vandaag. En ik wil heel graag namens de BNCB, het samenwerkingsverband tussen UNICEF, Save the Children en Stop Child Labor, iets over het internationale Year of the Elimination of Child Labor vertellen. Maar misschien eerst kort iets over kinderarbeid in algemene zin. En sommigen van jullie zullen al een goed overzicht hebben, maar misschien niet iedereen. Wereldwijd verrichten zo'n 152 miljoen kinderen tussen 5 en 17 jaar kinderarbeid. En ongeveer de helft van hen, dan hebben we het over 72,5 miljoen, dat is echt enorm, verricht gevaarlijk werk, dat hun gezondheid, veiligheid of morele ontwikkeling in gevaar brengt. En kinderarbeid is niet beperkt tot alleen de armere landen, want de helft van de getroffen kinderen woont gewoon in middeninkomenslanden. En wat is dan kinderarbeid? Kinderarbeid wordt in internationale normen gedefinieerd als werk dat gevaarlijk is en te veel uren vergt of door te jonge kinderen wordt verricht. Het schaadt kinderen geestelijk, lichamelijk, sociaal. Het belemmert hun schoolopleiding, waardoor ze niet naar school kunnen gaan of zich niet goed kunnen concentreren. Sommige kinderen vallen volledig buiten het onderwijssysteem. En de kinderen die in het onderwijssysteem zitten, die presteren dan slecht. Maar het kan ook betekenen dat ze soms tot slaaf worden gemaakt, van hun familie worden gescheiden en worden blootgesteld aan ernstige gevaren en ziekten. De algemene cijfers gingen de goede kant op. Kinderarbeid is sinds 2000 met 38% gedaald, van de 246 tot 152 miljoen kinderen. En het internationale bewustzijn neemt heel erg toe als gevolg van de globaliserende markten en de economische transparantie en ook het consumentengedrag. Alleen, COVID kwam en onderzoek van de ILO, International Labour Organization en UNICEF
wordt de verwachting uitgesproken dat kinderarbeid weer gaat toenemen als gevolg van COVID. En die cijfers zien we nu al stijgen. De COVID-pandemie heeft wereldwijd gezorgd voor ziekte, onderbreking van onderwijs en verlies van inkomen. Waardoor het aantal kinderarbeiders gewoon weer toeneemt. Het is niet eens meer een verwachting, we zien het eigenlijk gewoon al gebeuren. Dan over het internationaal jaar, ik zit in Engels en Nederlands door elkaar. International Year of Elimination of Child Labor, het volgende. We hebben nog minder dan 10 jaar te gaan in de Decade of Action. En met de zorg om de toename kinderarbeid door COVID heeft de UN, de General Assembly, het werd al eerder genoemd, een unanieme resolutie aangekondigd en 2021 benoemd tot internationaal jaar voor de uitbanning van kinderarbeid. En de ILO, de International Labour Organization, is de facilitator van dit jaar. En in die resolutie wordt de nadruk gelegd op de toezeggingen van de lidstaten om onmiddellijke en doeltreffende maatregelen te nemen om dwangarbeid uit te bannen. Een einde maken aan de moderne slavernij en mensenhandel en te zorgen voor het verbod op en de uitbanning van de ergste vormen van kinderarbeid. En tegen 2025 een einde te maken aan kinderarbeid in al zijn vormen. En dit geldt ook voor de recrutering van kindsoldaten. Kortom, er wordt bij overheden, bedrijven en maatschappelijke organisaties op aangedrongen te doen wat nodig is om de UN's SDG Goal 8.7 te halen. En dat gaat dan over het einde van de kinderarbeid in 2025 en het einde aan het dwangarbeid mensenhandel in 2030. Wat doet UNICEF hierin? En UNICEF helpt vooral ook bedrijven om aan deze VN-oproep gehoor te geven. We doen onderzoek naar kinderarbeid in bijvoorbeeld MICA, meiden- en kledingindustrie. We beheren fondsen en voeren programma's uit ter bestrijding van kinderarbeid en productieketens, bijvoorbeeld in mining communities. We werken mee aan publiek-private samenwerkingen. Bijvoorbeeld een high-level overleg tussen grote merken, grote brands en ministeries om kinderarbeid uit te bannen. We werken samen met bedrijven aan UNICEF-programma's en we werken samen in sectorcoalities. We werken in de convenanten, metaal, goud en kleding. Linda noemde het al eventjes. Dan de alliantie World No Child Business. Een belangrijke alliantie voor ons allemaal, denk ik. Het is een alliantie waarin we samenwerken met UNICEF, Save the Children en Stop Labor Coalition. En wij zijn samen, richten we ons op de diepere oorzaak van kinderarbeid. En de diepgaande impact ervan op kinderen, jongeren en hun gezinnen en de gemeenschappen. En hoe kunnen we dat dan weer aanpakken? We werken in 6 landen. Jordanië, Vietnam, Ivoorkust, Mali, Oeganda en India. En in verschillende sectoren. De goud, mining, kleding, textiel, natuursteen, cacao en informal domestic. En we werken daarin in 2 sporen aanpak. Dat zijn eigenlijk de grote verschillen die we daar maken. De 1 is area-based approach. Samenwerking met alle belanghebbenden in de focuslanden om de belangrijkste belemmering voor de uitbanning van kinderarbeid en de bescherming en naleving van kinderrechten weg te nemen. En we werken via een value chain approach. En daarmee werken we gericht op de bevordering van kinderrechten en bedrijfsprincipes om verandering teweeg te brengen in de sectoren met een hoge kans van kinderarbeid. En zeker vanuit de value chain approach zijn we blij dat Nederlandse bedrijven hier aanwezig zijn. En dat we hopen ook echt dat jullie je uit zullen spreken in pledges om inspanningen te doen voor uitbanning van kinderarbeid in de keten. WNCB is zelf gestart om mee af te sluiten met de pledge ook nu. Die hebben we vastgesteld en we hopen dat er nog heel veel zullen volgen. En de pledge, hij staat hier, through coordinated innovation. Ik kan hem niet goed lezen op de slide, ik heb een heel klein beeld. Through coordinated action, we empower communities to improve their livelihoods and urge governments and companies to ensure fair supply chains. Dus daar zijn we heel erg blij mee. Daar ben ik ook heel erg trots op. En ik hoop ook, ik wil het niet te lang maken, om jullie op te roepen pledges te maken, pledges te ondersteunen, met ons samen te werken om te zorgen dat we dit echt de wereld uit helpen met elkaar. Dank jullie wel.
Bedankt. Bedankt Susanne voor die goede introductie en uitleg. En ook mooi om te zien dat het WNCB ook zelf een pledge heeft die ze gaan indienen. Of die misschien ook al ingediend is. Het is al mogelijk om pledges in te dienen. Laten we dan nu iets dieper ingaan op wat is nou precies zo'n action pledge? Wat wordt er door de International Labour Organization, die de internationale campagne leidt, van bedrijven verwacht? En niet alleen van bedrijven, maar ook van organisaties, overheden. En zelfs tot op het niveau van het individu kan je een action pledge inleveren. En daarvoor heb ik een filmpje gevonden. Filmpje is altijd leuk. Dus daar gaan we mee starten. En dan zal ik nog iets verdere toelichting geven daarna. Kids have wild imaginations. Their laughter can light up a room. They love to explore, play, and discover. Everyone has the right to a happy and safe childhood. That's why the United Nations has declared 2021 the International Year for the Elimination of Child Labor. Starting now, we're asking regions, countries, organizations, and individuals to join our mission to end child labor by making a 2021 action pledge. This commitment is the first step in our three-pillar strategy. Act. Choose a specific action that contributes to ending child labor. Inspire. Share your journey through stories and experiences. Scale up. Build upon your experience with fellow changemakers. Each action pledge will pave the way to ending child labor by 2025. Are you ready to submit yours? The deadline is 30 March. For children everywhere, let's get started. Together, we can make a difference. Visit endchildlabor2021.org or email us at 2021@alliance87.org for more information. Helemaal goed. Dan ga ik even kids door. Heel specifiek gaat het dus om drie voorwaarden. De action pledge moet specifiek zijn. Het moet bij voorkeur ook meetbaar zijn en schaalbaar. En het gaat dus inderdaad om drie fases waarin deze campagne volgens het ILO en de 8.7 alliantie gaat worden vormgegeven. Allereerst ACT, door middel van die action pledge. Inspire, nou, jullie gaan straks een aantal bedrijven horen die al nu al in die tweede fase zitten, want die gaan proberen met hun action pledge jullie ook verder te inspireren. En tot slot, scale it up. Dus na 2021, wanneer de action pledges gehaald zijn, bij voorkeur willen we dan de jaren daarna die acties verder opschalen, verder uitvergroten, zodat 2025 inderdaad uiterlijk het allerlaatste jaar is dat we nog kinderarbeid hebben wereldwijd. Zonder dan nog verder aan het woorden zijn, wil ik graag gelijk door met een aantal inspirerende voorbeelden. En we zijn heel blij bedrijven gevonden te hebben die dat met jullie willen delen. En daarvoor geef ik allereerst het woord aan Niels van den Beuken van Arte Group, die al een tijdje bezig zijn op dit onderwerp en daar ook mee doorgaan en ook in 2021 zichzelf nog weer grotere ambities stellen om dit probleem de wereld uit te helpen. Niels. Dankjewel, Marco. Goedemorgen. Mijn naam is inderdaad Niels van den Beuken, CFO en co-owner van Arte. Voor degenen die niet weten, Arte is een productiebedrijf van natuurstenen keukenbladen, voornamelijk natuurstenen keukenbladen. Een MKB-bedrijfje, 85 medewerkers en bestaan 25 jaar. Wij proberen onze hele keten transparant te maken en zo sustainable mogelijk ons proces in te richten. Voor ons is kinderarbeid iets wat we helaas hebben mogen constateren. Wij hebben vorig jaar tijdens de conferentie Taking Next Step deze pledge afgegeven voor de komende 5 jaar. Om ervoor te zorgen dat uiteindelijk kinderarbeid uitgebannen wordt in onze keten. Wij zijn in 2010 voor het eerst naar India afgereisd om groeves te bezoeken. En tijdens dat bezoek inderdaad helaas kinderen aan de rand van de groeves gezien die meewerkten of die afval verwerkten om uiteindelijk hun leven te kunnen voldoen en uiteindelijk eten te kunnen kopen. Wij hebben daar aangepakt, we hebben een aantal jaren gezocht naar een juiste manier en uiteindelijk hebben wij een multi-stakeholder
initiatief opgezet, gezamenlijk met onze leverancier, met NGO's in Nederland en in India, om een Child Labor Free Zone op te zetten. En vanuit die Child Labor Free Zone deze pledge verder te kunnen waarmaken voor de komende 5 jaar, de komende 4 jaar nog. En op die manier, met name door educatie te bieden, wat Suzanne straks al zei, door educatie te bieden en te verbeteren in het gebied, ons projectgebied, waar wij natuurzin inkopen en waar de groeves gevestigd zijn. Waar wij dus 8 dorpen rondom die groeves in ons Child Labor Free Zone in eerste instantie betrokken hebben. Onderzocht hebben hoeveel kinderen er daar gesitueerd zijn, hoeveel er naar school gaan en hoeveel er met name niet naar school gaan. En hoe we die naar school kunnen krijgen. Niet door scholen te bouwen of toiletten te bouwen, maar door een mentaliteitsverandering. Een lange termijn investering dus, maar wel om te zorgen dat uiteindelijk kinderen en ouders beseffen hoe belangrijk school is en in ieder kind een toekomst te geven die beter is dan te werken. Dit was de pledge zoals wij in januari 2020 afgegeven hebben. Wat hebben we dan het laatste jaar gedaan? Het laatste jaar was natuurlijk met name geënt op COVID, dus lastig. Onze prestatie was dat wij in maart 2020, voor het begin van corona, bij het begin van corona, in ieder geval van de 241 kinderen in ons projectgebied die niet naar school gingen structureel, dat wij er van 60 wel structureel naar school hadden. En veel belangrijker, dat de instroom van alle 4- en 5-jarige kinderen 100% was. Dus alle kinderen gingen naar school. Helaas, door de corona hebben wij ook gezien dat er een terugval staat. Scholen zijn ook in India heel lang dicht geweest. En we hebben samen met de mobilizers, dat zijn personen die voor ons in India werken, om kinderen te overtuigen en ouders te overtuigen dat ze school moeten, hebben toch geprobeerd het lesniveau op een bepaald niveau te behouden. Is redelijk gelukt. Maar als je de volgende sheet laat zien, dan kun je zien dat wij afgelopen jaar heel veel contact gehad hebben met India, met onze mobilizers, met onze NGO ter plekke, om kinderen toch een stukje opleiding te geven. Daarnaast, om onze pledge die wij vorig jaar afgegeven hebben en ook naar de toekomst toe meer te doen, willen wij onze business meer involveren. Met andere woorden, de complete granietindustrie in dat gebied mobiliseren om met name te zorgen dat er geen kinderen meer werkzaam zijn, maar met name ook dat ook de health and safety conditions beter zijn. Dus we hebben het laatste jaar, ondanks dat we niet naar India konden afreizen, veel tijd besteed om te zorgen dat we een partij gevonden hebben, een lokale partij gevonden hebben, die training kon geven, met name aan de workers daar. En met name ook kon kijken inderdaad van, hoe krijg je nu inderdaad een age verification system en hoe ga je nu alles mappen, zodat je een goed inzicht hebt en goed kunt volgen wat de leeftijd is van de personen die daar werken. Dit hebben we het laatste jaar gezien. En als je dan kijkt wat wij dan voor dit jaar als pledge ingediend hebben. De voorwaarden werden straks de markt op terecht aangegeven. Dus hij moet specifiek en ook meetbaar en scale-up zijn. En voor ons is natuurlijk het doel dat er geen underage workers, migrant workers, waar we veel mee te maken hebben, ook gewone lokale bevolking, geen underage arbeiders daar ter plekke hebben. En we daarnaast iets doen aan de veiligheidsomstandigheden en de werkcondities in ons projectgebied. Heel concreet, want het is een lange termijn traject, zei ik al, zullen wij voor dit jaar met name de interviews met de groeveneigenaren en de managers verder opstarten. We hebben een lokale partij gevonden die het voor ons doet. Maar middels interviews zullen we de mensen moeten overtuigen, uit moeten leggen en er ook van ze zullen ons toe moeten laten dat wij dit gaan doen. Dus we zullen in eerste instantie met 5 groeves doen. Er zitten ongeveer 25 in ons groevengebied, waarbij wij er van 1 inkopen. Dus die gaan we sowieso al een aantal meer toevoegen. Nou, daarnaast is de overheid in India heel belangrijk. Ook daar zijn wij al aan het proberen om invloed op te uitoefenen. En zullen we 2 formele interviews willen uitvoeren dit jaar met overheidsofficials. En tenslotte willen we ook arbeiders interviewen. Niet zozeer in de groeves zelf, maar ook buiten de groeves. Dus in eigen zone, waardoor ze andere zaken, meer zaken kunnen en willen zeggen. En op die manier heel duidelijk onze weg naar de pledge zoals die bovenin staat. En de pledge van de eerste sheet verder kunnen doorvoeren. En volgend jaar zullen we alleen maar opschalen en uiteindelijk zorgen dat inderdaad, zoals de pledge vorig jaar afgegeven, de business involved is en wij geen kinderarbeid meer hebben in ons projectgebied. Dat is onze pledge voor 2021 en verder. Ja, Niels, bedankt. En wat ik graag nog zou willen, en hopelijk straks bij de Q&A kunnen we misschien nog verder ingaan op dit voorbeeld. Maar wat ik heel erg mooi vind hieraan is dat het verder gaat dan je eigen groeven. En ik denk dat het in andere
En dat je het ook heel goed kan toepassen op andere sectoren. Hè. Dat het, je hoeft niet per se alleen naar je eigen fabriek te kijken. Uiteraard moet het daar allereerst op orde zijn. Volledig. Maar laten we dan inderdaad verder kijken. Als je in die positie bent om dat te doen, kan ik buiten mijn eigen fabriek, buiten mijn eigen groeven, noem het maar op, verder die zone uitbreiden. Zodat eigenlijk als een soort, in de positieve zin van het woord, als een soort olievlek, die child-free zone steeds groter wordt. En dat vind ik zo heel erg sterk aan dit voorbeeld. En ik hoop dus ook heel erg dat het andere bedrijven ook en organisaties kan inspireren. Dus dank daarvoor. Dan gaan we nu verder met een heel ander voorbeeld. Een bedrijf uit de service-industrie, een consultant, een adviesbureau. Die misschien net veel, of misschien, dat weet ik wel zeker, veel indirecter met dit onderwerp van doen heeft. Maar ook zeker een rol kan spelen. En daarvoor heb ik Sander uitgenodigd van Futureproof. En die gaat jullie wat meer vertellen over de action plans die zij gaan inleveren. Yes, Sander, ja, kom er maar in. Dankjewel, Marco. Dus allereerst, ik ben Sander Oliana, een strategie- en impact designer bij Futureproof. En wij helpen eigenlijk bedrijven toekomstbestendig zijn om toekomstige waarden op een duurzame manier te realiseren. En ik vind het mooi om te zien dat we hier met z'n 54 zijn en hopelijk de impact samen gaan oppakken in eigenlijk de strijd tegen kinderarbeid. Want uiteindelijk vinden ook wij het jammer dat überhaupt kinderarbeid tegenwoordig in onze waardeketen zit, om uiteindelijk ons leven te vergemakkelijken of in ieder geval ons comfortabele levens te laten leiden. Nu weten we ook dat we met heel veel mooie mensen op deze aarde wonen en dat we dat vaker niet bewust doen. En juist daarom vinden wij dit een heel relevant onderwerp, juist om die bewustzijn te creëren, maar ook hoe kunnen wij als bedrijf een indirect impact hebben en dus een direct impact op kinderarbeid om dit te gaan beëindigen. Dus wat wij uiteindelijk als inderdaad indirect organisatie willen doen, en mogelijk kunnen we dan naar de volgende slide, is eigenlijk organisaties mobiliseren en transformeren om niet alleen te denken in de traditionele manier van winst genereren, maar juist een manier van winst genereren wat onderbouwd is op een duurzame manier voor mens en planeet en daardoor uiteindelijk impact gaan creëren. En uiteindelijk hebben we onze volgende pledge opgesteld, namelijk we strive to mobilize and transform organizations to generate profit where people and planet are put central to ultimately create integrated value, of zoals wij dat noemen, impact. Uiteindelijk zijn er drie pilaren, uiteraard ACT, dus hier willen wij graag dat alle bedrijven waarmee wij te maken hebben, zowel direct als mogelijke leads, dat wij de MVO risico check gaan gebruiken. Dus een scan die hier wordt gebruikt voor internationale waardeketens om de risico te ervaren, waaronder kinderarbeid ook een element zit. We willen zorgen dat we heel praktisch en meetbare designcriteriums gaan gebruiken, zowel in als extern. En designcriteriums zijn manieren waarop jij moet aftoetsen in een organisatie om bepaalde acties te mogen ondernemen. En dat we zorgen dat mensen hier juist specifiek gaan nadenken over, zijn wij hier met de juiste dingen bezig en klopt dit ook met de waardes die wij hier als bedrijf zijn te hanteren. Dan uiteraard ook in alle gesprekken die wij aankaarten, ook kinderarbeid en duurzame arbeidsprocessen naar voren brengen. Uiteraard moeten we niet alleen blijven bij acten, want uiteindelijk willen we ons impact vergroten, dus ook inspireren. Dus uiteraard ook met ons netwerk onze commitment afleggen dat wij hier een actieve rol in willen spelen. We willen ook zorgen dat de designcriteria die wij gaan opstellen aan de hand van de VM10 principes, ook andere best case practices, dat we die naar de buitenwereld toe gaan delen, dat zij dat ook zelf intern kunnen gaan gebruiken, al zijn zij niet lid van Futureproof. En daarnaast ook graag voor Q4 onze impact hierbij communiceren met de gemeenschap. En uiteraard willen we dit ook opschalen, dus zorgen dat in onze werkwijze dit ook wordt geïntegreerd, nog actiever wordt geïntegreerd, om het heel praktisch te maken. En zorgen dat wij nog betere procurement policies hebben, die zorgen dat wij daar proactiever kunnen inspelen en dan mogelijk ingaan op de nieuwste technologieën. En uiteraard hopen wij ook dat we gezamenlijk met jullie beste practices de krachten kunnen gaan bundelen om eigenlijk gezamenlijk de zoektocht en die impact te gaan maken om voor 2025 kinderarbeid te gaan bannen. En hopelijk kunnen we daar met z'n allen in ieder geval de breinen bij elkaar brengen en zorgen dat wij een mooie impact achterlaten voor de lange termijn en voor onze toekomstige generatie. Ja, fantastisch, Sander. Bedankt. En wat ik ook zo belangrijk vond om dit voorbeeld te laten zien, is dat het volgens mij laat zien dat ondanks dat je misschien niet direct te maken hebt in je eigen werk of in je eigen product en je eigen services die je als bedrijf levert, of als waar je als organisatie mee bezig bent, dat je alsnog wel een rol kan spelen.
En ik vind dat dat op basis van de action plans die jullie hebben opgesteld, nou, dat ook laat zien dat je best wel een concrete rol kan spelen. Dus daar ben ik blij mee. En ik hoop dat dat ook andere organisaties en bedrijven weer kan inspireren om zelf ook aan de slag te gaan met een action pledge. Dan stel ik voor dat we doorgaan. De slides worden trouwens achteraf uiteraard beschikbaar gemaakt. Dus geen zorgen als er iets te snel weer uit beeld verdwijnt. Een aantal voorbeelden van specifieke acties die in een action pledge kunnen komen. Ik wou het toch nog even weer iets groter trekken. Ik ga niet alles precies voorlezen, maar ik zal er even kort doorheen lopen. Er zijn verschillende platformen waar je bij aan kan sluiten. Denk aan het Child Labor platform van de ILO. Of als je bedrijf lid is van Global Compact, kan je wellicht aanhaken bij de action platform Decent Working Global Supply Chains. Er zijn uiteraard allerlei procedures die je vast kan stellen. Waarin je aandacht besteedt aan kinderarbeid. Dit kan zowel in interne bedrijfsprocessen zijn als in de externe communicatie en engagement met andere partijen. Nou ja, en uiteraard zorgen voor dat je in overeenstemming werkt met standaarden en internationale afspraken, afhankelijk van welke de meeste bescherming biedt aan kinderen. Daarover later gaat Inge Thijs ook nog iets meer vertellen, want daar zijn ook ontwikkelingen gaande namelijk, die erg belangrijk zijn voor ons allemaal. Gaan we door. En we gaan nu door met, en ik denk dat het heel belangrijk is, met het Fonds Bestrijding Kinderarbeid. Daar gaat Sylvester iets over vertellen namens RVO. En dit laat ook zien dat je als bedrijf dit niet allemaal alleen hoeft te doen, maar dat er support is vanuit verschillende kanten, waaronder dus de overheid, om hier stappen in te zetten. Sylvester, mag ik je het woord geven? Ja, dankjewel Marco. Ja, zoals Marco vertelde, mijn naam is Sylvester Botman. Ik werk voor het Fonds Bestrijding Kinderarbeid, ook wel Fund Against Child Labor in het Engels genoemd. Dat is een fonds dat is opgezet door het Nederlandse ministerie van Buitenlandse Zaken. Maar wat uitgevoerd wordt door RVO, waarvoor ik dus werkzaam ben, de Rijksdienst voor Ondernemend Nederland. Gaan we naar de volgende slide. Voor wie is het Fonds Bestrijding Kinderarbeid eigenlijk bedoeld? Het fonds is bedoeld voor Nederlandse bedrijven die hun waardeketen willen onderzoeken op het voorkomen of de risico's of het risico op het voorkomen van kinderarbeid in de waardeketen. Achter is een van de voorbeelden waar wij ook mee hebben samengewerkt en nog steeds samenwerken, die wij hebben ondersteund om dat onderzoek te doen op het gebied van kinderarbeid en de risico's. Maar vooral, want dat is de tweede stap, als je de mate van de risico's hebt onderzocht, ook dat je actieplannen gaat ondernemen om de kinderarbeid daadwerkelijk te mitigeren, oftewel de kinderen uit het arbeidsproces te halen. Of, wat ook kan, te zorgen dat er nieuwe kinderen, of te voorkomen dat nieuwe kinderen instromen in kinderarbeid. Dat doen wij via een multi-stakeholder approach. Wij werken altijd samen met een Nederlands bedrijf, die op locatie met relevante partijen gaat samenwerken. En die relevante partijen zijn vaak hun toeleveranciers, maar het kunnen soms ook wel, als het om agricultural products gaat, bijvoorbeeld communities zijn, om tezamen met deze partijen te voorkomen dat en te verhelpen dat kinderen gaan werken. En ook een NGO zien we er graag bij betrokken, want vaak zitten er ook ingewikkelde sociaal-culturele contexten spelen daar, waardoor soms het toch wel zeer behulpzaam is als ook NGO's die toch een andere blik en een andere expertise hebben, dat ze gezamenlijk gaan samenwerken om het probleem aan te pakken. Eventjes naar de volgende slide. Eind 2020, ja,
hebben wij zo'n 29 projecten ondersteund. Oh, nee, even terug nog naar de vorige. Ja, zijn 29 projecten ondersteund. Je ziet vooral in Azië en in Afrika, wat minder in Midden- en Zuid-Amerika en zelfs een paar in Europa. Want er werd ook gezegd, ook in hogere inkomenslanden komt kinderarbeid voor. Je ziet ook twee projecten in Nederland, zie je. Dat is onder andere het project van VMO-NCW, waar wij zo dadelijk nog op terugkomen. Dat gaat meer over awareness raising. We hebben eigenlijk prachtige voorbeelden hoe je kinderarbeid aan kan pakken. Er zijn echt wel diverse aanpakken voor. Zo is al de area-based approach genoemd van Achten. Via een Child Labor Free Zone. We hebben ook een value chain approach, waar ze meer gaan kijken naar bijvoorbeeld leefbaar loon, versterken van de positie van de vrouw enzovoorts. Ik kan daar heel veel over vertellen, maar daar heb ik de tijd niet voor. Er staan wat linkjes in van filmpjes, waar wij de CEO's hebben gevraagd om hun ervaringen en hun motivatie om aan dit soort trajecten mee te doen. Toe te lichten, wellicht als dit gedeeld wordt, dat je dat dan nog even naar kan kijken. Ga ik naar de volgende sheet. Waarom zou je nou als bedrijf eigenlijk je in zo'n traject begeven? Het is hartstikke ingewikkeld. Kinderarbeid staat er natuurlijk slecht op. Je wilt eigenlijk daar niet aan verbonden worden. Maar toch, ja, weet je, kinderarbeid is een feit. Helaas. En is moeilijk te detecteren. Je moet het eigenlijk niet gaan ontkennen. Dus waarom zou je het moeten doen? Nou, het geeft toch wel een marktvoordeel. De vraag naar responsible goods neemt alleen maar toe. Dat is een trend die alleen maar sterker gaat worden. Dus je kan je positioneren in de markt. Er komt een wet op het gebied van kinderarbeid aan. Die wordt in 2022 zal die geïmplementeerd worden. En die zal eisen stellen aan het Nederlandse bedrijfsleven. Dus je bent, als je nu al instapt, heb je al een voorsprong. Het is goed voor je reputatie. En waar ook Niels van den Beuken ook over kan meepraten. Als je in dit soort trajecten verbindt, dat creëert heel veel trots binnen je eigen werknemerspopulatie. Dus je creëert ook loyaliteit. Volgende slide. Even snel in het verband met de tijd. Hoe kan je aanspraak maken op de subsidie? Die subsidie betreft trouwens €475.000 maximaal die je kan ontvangen. Wij betalen nooit meer dan 70% van het totale budget. €475.000 is het maximale wat je kan krijgen. Dat is dus 70% van een groter budget. Kom je bij ons terecht? Nou, je kan altijd contact opnemen, vrijblijvend, met een projectadviseur. Die zal wat toelichten over het programma. Het idee is dan dat je vervolgens je initiële idee uitwerkt in een quickscan. Daar gaan we over in gesprek. Wij zullen de contouren aangeven. Wij zullen adviseren over het traject. Vinden we het goed? Vinden we het slecht? Kunnen we er verbeteringen aanpassen? Als wij een goed idee hebben van het plan en we hebben dat samen eventueel aangescherpt, dan adviseren wij jullie om een uitgewerkt plan in te dienen. Dat gaan we dan op haar merites beoordelen en dan heb je binnen 13 weken een uitslag. Of je hebt een subsidie ontvangen en we hebben afspraken gemaakt over het hoe. Of ja, we zullen voor ons motiverende redenen moeten geven waarom wij denken het niet te financieren, maar als wij de stappen hebben doorlopen, hebben wij toch wel een heel groot slagingspercentage. De volgende slide, wat doen wij nog meer? Nou, wij hebben een kennisfunctie, wij hebben een kennisportaal waarin we partijen samenbrengen, die projecten met ons doen, om van elkaar te leren. Wij proberen aan networkbuilding te doen. Wij hebben ook ambassadeurs die zich uitspreken om kinderarbeid aan te pakken. Die helpen ons kennis, of tenminste rugbaarheid te geven aan het fonds. Ook daar speelt Niels van den Beuken een rol. En ja, we proberen ook het taboe te doorbreken. Kinderarbeid is een feit. We kunnen er niet omheen. Je kan er wel voor weglopen, maar dan... doe je aan struisvogelpolitiek. Dus eigenlijk is het veel beter om open te zijn over kinderarbeid.
Van, nou, het zou er, we kunnen het niet uitsluiten dat het voorkomt, maar in ieder geval pakken we het aan. Tot slot, willen jullie met mij in contact treden? Dat is dan de laatste slide, Marco. Dan ja, staan hier de contactgegevens in. En hebben jullie vragen? Nou, dan zien wij jullie graag terug. Tot zover in verband met de tijd. Ik denk dat ik het woord weer teruggeef aan Marco. Ja, fantastisch. Bedankt, Sylvester. En om nog even aan te geven waarom het zo belangrijk is dat we ook eventjes het hierover hebben gehad. Ik denk dat een veelgehoorde reden om niet meer te doen op dit gebied en om niet ambitieuzer te zijn, en dat is op zich niet geen slechte reden, is dat dan natuurlijk elk bedrijf of organisatie heeft te maken met beperkte middelen, beperkte investeringsruimte, et cetera, et cetera. En ik denk dat het voorbeeld van het Fonds Bescheiding Kinderarbeid laat zien dat in mijn mening in ieder geval met zo'n hoog percentage, 70%, geen excuus meer is om hiermee aan de slag te gaan. En ik ben dan ook wel tot op zekere hoogte trots dat de Nederlandse overheid via RVO deze optie aanbiedt. Goed. Ik zie al verschillende vragen voorbij komen in de Q&A, in de chatbox. Geen zorgen, we zijn bijna bij het onderdeel Q&A. En daar hebben we dan ook echt nog voldoende tijd voor. Maar eerst gaan we nog even luisteren naar Inge Thijssen, voorzitter van VNO-NCW. Met een aantal belangrijke mededelingen en inzichten over wat er ons de komende tijd te doen staat als Nederlands bedrijfsleven. Dus daar gaan we even naar luisteren. Dit jaar is het VN-jaar voor de uitbanning van kinderarbeid. En laten we er alsjeblieft voor zorgen dat het niet alleen een symbolisch jaar wordt, maar dat in 2025 uiterlijk, zou ik willen zeggen, kinderarbeid echt definitief tot het verleden behoort. De leden van VNO-NCW hebben in onze nieuwe koers gekozen voor de principes van goed ondernemerschap van Global Compact. En daarin zit ook principe 5, dat wij strijden voor de afschaffing van kinderarbeid. En gelukkig zien we ook dat steeds meer branches en steeds meer bedrijven ook hele goede initiatieven nemen op dit gebied. En vanuit VNO-NCW en MKB Nederland werken we ook aan het informeren en aan het motiveren en begeleiden van bedrijven, van sectoren, van groepen bedrijven die meer willen doen om te voorkomen dat er kinderarbeid in hun keten zit. Er komt een nieuwe wetgeving aan die de zorgplicht van bedrijven vastlegt. De wet zorgplicht kinderarbeid. En daarin staat dat je moet onderzoeken of er in jouw keten een vermoeden bestaat dat de goederen of diensten die je van ze krijgt, van je leverancier, dat die met behulp van kinderarbeid tot stand gekomen zijn. En dan moet je een plan van aanpak vaststellen en uitvoeren. En dat vinden wij een hele goede ontwikkeling. Nu is het zo al wel dat veel bedrijven een zero tolerance beleid hebben voor kinderarbeid. Oftewel, als er signalen zijn, dan worden contracten opgezegd. En dat begrijp ik, alleen het helpt uiteindelijk niet in de oplossing van het probleem. Bedrijven kunnen veel meer force for good zijn door een gesprek aan te gaan met leveranciers over kinderarbeid. En dat staat ook in die wet en ook in de OESO-richtlijnen. Ga het gesprek aan met leveranciers, maak een plan van aanpak hoe kinderarbeid op een goede manier verminderd en uitgebannen kan worden. Ik hoop ontzettend dat jullie dit gesprek komend jaar echt met jullie leveranciers gaan voeren. Ik nodig jullie daar ontzettend voor uit. Het is ontzettend belangrijk om gezamenlijk met overheden en maatschappelijke organisaties stappen tegen kinderarbeid te gaan zetten. Want jongens, het moet echt de wereld uit. Bedankt Inge Thijssen. Ik denk dat het belangrijk is om inderdaad te weten en te horen, ook vanuit werkgeversorganisaties, het belang van dit onderwerp. En ook simpelweg, dat is al een paar keer voorbij gekomen, de wet kinderarbeid die eraan zit te komen. Het is ook niet meer mogelijk om er niet mee aan de slag te gaan straks. En ik vond het in die zin ook wel heel erg goed wat Sylvester net zei. Je kunt maar beter in die zin voorop lopen dan erachteraan
mee worden getrokken. Want deze beweging is gaande en die zal alleen maar sterker worden de komende jaren. Goed, ik heb beloofd dat er voldoende tijd zou zijn voor Q&A en die belofte ga ik nakomen. Mijn voorstel is dat ik eventjes, even zien, ja, dat ik mijn slides even ga stoppen met delen, zodat ik iedereen ook wat beter kan zien, de panelists, en dat we dan eventjes ook door de vragen heen gaan die gesteld zijn. Dus even zien. Daar gaan we. Ga ik allereerst even zien de vraag van Jan van der Heerik. Hij is al beantwoord in de chatbox, maar misschien goed om voor iedereen ook nog eventjes deze vraag te beantwoorden. Jan van der Heerik had gezegd, fantastisch Niels, een integrale aanpak. Top te zien dat jullie deze positieve impact maken. Dat is mooi. En de vraag was, hoe willen jullie mogelijk een van de grondoorzaken van kinderarbeid aanpakken, namelijk het inkomensniveau van hun ouders omhoog trekken. En ik denk dat dat wel echt een hele goede vraag is. Niels, zou je daar ook voor de hele groep nog eventjes je antwoord op willen geven? Jazeker. Salaris is een belangrijk item. En wat wij doen, wij werken met een Duitse firma samen die voor ons aangekondigd en onaangekondigd audits uitvoert bij onze leverancier in India. En daarbij worden er ook loonstromen gecontroleerd. Daarbij wordt gekeken van wat het loon is dat betaald wordt, hoe het betaald wordt en wat de voorwaarden zijn. Alleen minimumloon alleen is niet voldoende. Wij kijken ook naar leefbaar loon. En leefbaar loon gaat iets verder, ligt vaak iets hoger dan minimumloon. En op die manier leefbaar loon in kaart te brengen en ook de dialoog te gaan voeren over leefbaar loon met onze leverancier. En daarna met andere leveranciers in dat gebied. Daarmee gaan wij ervoor zorgen dat iedereen leefbaar loon betaald krijgt. En op die manier ook voldoende inkomen heeft om überhaupt te kunnen leven. Ja, veel dank. Dan gaan we gelijk door met de volgende vraag. We gaan proberen er zoveel mogelijk te beantwoorden. Vraag voor Sylvester van Janneke Delwel. De vraag is eigenlijk heel concreet. Of het zijn twee vragen, maar ik stel voor dat we ze gewoon allebei gaan doen. Eerste vraag, waar kan ik meer informatie vinden over de verschillende approaches? Je had het al over, je hebt de area approach, wat bijvoorbeeld Arte mee aan de slag is, maar je hebt ook de value chain approach en wellicht nog andere approaches. En tweede vraag, hoe kan een bedrijf met veel verschillende producten en dus ook veel verschillende supply chains kiezen voor een product waarop ze jullie samenwerking zoeken met het FBK? Sylvester, zou je die twee vragen kunnen oppakken? Ja, wat betreft de eerste vraag. Ja, ik heb nou niet zo 1, 2, 3 een website voor je ter beschikking waar je kan zeggen van nou jongens, hier staat alle informatie kant en klaar over verschillende aanpakken van kinderarbeid. Er zijn, zoals Marco al zegt, wel een paar gemene delers. Dat is de area-based approach, waarin je eigenlijk holistisch te werk gaat en een gebied wil upliften om kinderarbeid in dat gebied weg te nemen. Je hebt ook approaches meer in de value chain, waarin je meer in je eigen value chain gaat kijken. Wat kan ik doen? Kan ik, zoals ik al zei en Niels ook al zei, iets doen aan leefbaar loon? Kan ik awareness creëren binnen mijn keten? Kan ik savingsmethodieken opzetten om mensen te versterken, om investeringen te doen enzovoort? Er zijn eigenlijk best wel een hele hoop variaties. Wat ik eigenlijk kan adviseren is van ga gewoon eens met mij het gesprek aan. Ik heb nu zo'n 20, 25 trajecten gezien op het gebied van kinderarbeid. En ik kan daar best wel wat over vertellen. Ik kan jullie ook wel doorverwijzen naar andere partijen die jullie daar meer over kunnen vertellen en kunnen assisteren. Om meer kennis te nemen van het onderwerp en wat nou het beste bij jullie past. Dat is ook sectorafhankelijk deels. De tweede vraag, die is me nu even ontschoten. Marco, help mij nog heel even. Ja, de tweede vraag was, hoe zit het nou als ik als bedrijf met veel verschillende producten, dus ook allerlei verschillende supply chains, moet ik dan kiezen voor
een product en hoe doe ik dat dan als ik met jullie wil samenwerken en met het fonds? Nou ja, kijk, sommige bedrijven hebben inderdaad hele brede en grote waardeketens, verschillende producten enzovoort. Wat ik dan zou doen is, je kan niet in één keer de hele wereld veranderen. Je kan ook niet in één keer je hele bedrijf anders inrichten. Dus maak een keuze. Ga een bepaalde keuze maken op het gebied van producten waar jij de waardeketen van wil onderzoeken. En maak een estimated guess. Vaak weten bedrijven best wel waar mogelijke risico's zitten. Bijvoorbeeld als je in de mining zit, Mika is een heel goed voorbeeld, dan weten bedrijven echt wel, Mika zit vaak in make-up en in verf, dan weten bedrijven echt wel dat daar op het gebied van de mining risico's zitten. Dus ga onderzoeken wat je belangrijkste waardeketens zijn. Doe een internet search over de risico's en dan gaan wij, kies er één uit en dan gaan wij het gesprek aan. Ja, nee, helder. Dus toch inderdaad, ja, je zult dan toch, op een gegeven moment moet je ergens dan kiezen. Mijn suggestie zou dan zijn, ga overal gewoon kiezen en ga dan aan de slag in plaats van, ik moet kiezen, dus ik wacht daarmee of ik doe daar langzaamaan mee. De beste stap is altijd maar om gewoon te beginnen en een kleine stap vooruit te zetten. En een gesprek met Sylvester of een gesprek met Roelof van Laar. In de chat kun je zijn contactgegevens vinden, die als onafhankelijk adviseur voor VNO-NCW en MKB Nederland op dit gebied actief is. Dat kan een hele goede eerste stap zijn. Dan vraag van Robin Swidder in de Q&A-box. Goeie vraag. Is het al 100% zeker dat de wet zorgplicht kinderarbeid eraan komt in 2022? Of wordt daarvoor ook gewacht op de Europese ontwikkelingen met betrekking tot due diligence wetgeving? Ik ga eventjes op goed geluk iemand uitzoeken om deze vraag te beantwoorden. En ik denk dat mijn collega Linda van Beek daar zeker het een en ander over kan zeggen. Linda, zou jij ons hierbij kunnen helpen? Ja, dankjewel. Ja, die wet zorgplicht kinderarbeid die is in principe wel aangenomen in de Eerste Kamer. En de Eerste en Tweede Kamer naar de Eerste Kamer. Dus daar is daar in principe is daar wel al de politieke steun voor dat die er zou komen. Daarvan heeft alleen de Nederlandse overheid heeft gezegd van, nou, we wachten daar toch nog mee, omdat we nu ook eigenlijk willen eerst ons eigen IMVO-beleid evalueren en kijken of we misschien ook tot nationale wetgeving moeten komen. Dan wel kijken wat de Europese ontwikkelingen zijn. En daar speelt inderdaad ook wel het nodige. Dus het Europees Parlement heeft vorige week een rapport aangenomen waarin ze hebben gepleit voor brede Europese due diligence wetgeving, waaronder inderdaad ook kinderarbeid natuurlijk dan ook valt. De Europese Commissie heeft daar een consultatie voor gehad. Dus en heeft aangekondigd om in Q2 van dit jaar met een voorstel te komen. En omdat er zoveel ontwikkelingen zijn, is inderdaad is het daarmee nog niet zeker dat echt puur die Nederlandse wet van kracht wordt. Want die zou mogelijk wel eens eigenlijk overbodig kunnen zijn op het moment dat je zo'n Europese richtlijn zou hebben. Ja. Ja, en de conclusie is dan nog wel, denk ik, hetzelfde. Of het nou Europees of nationaal wordt. Het komt er. Er komt op dit gebied, komt er wetgeving. Dan is het voor alle bedrijven in Nederland, en voor sommigen iets meer dan voor de anderen uiteraard, relevant om met het onderwerp aan de slag te gaan. Dan even zien. Zou ik graag nog eventjes het woord ook willen geven aan Marijn Visser van VNO-NCW. Want mocht je nou zeggen, nou, naar aanleiding van deze webinar, ik wil hier gewoon mee verder, maar ik wil vooral ook gewoon nog meer informatie ontvangen om hiermee aan de slag te gaan, dan VNO-NCW en MKB Nederland hebben daar namelijk een heel traject voor het komende jaar eigenlijk. Marijn, zou je daar iets meer over kunnen vertellen? Tuurlijk, Marco. Dankjewel. We hebben een project opgezet vanuit ons projectenbureau in samenwerking met RVO om branches en bedrijven te helpen bij het bestrijden van kinderarbeid. We gaan een aantal gerichte webinars organiseren. En ons idee is ook om bedrijven en branches zoveel mogelijk te ontzorgen. We doen het ook samen met een aantal NGO's.
Dus als er belangstelling voor is vanuit branches of bedrijven, meld je bij ons. Kan ook via Global Compact, maar kan ook rechtstreeks. In de chat staat al het mailadres van Roelof van Laar. Die hebben wij ingeschakeld om ons hierbij te helpen. Dus ik zou willen zeggen, sluit je aan en laten we met z'n allen dit onderwerp aanpakken. Ja, nou, dat zou ik alleen maar willen benadrukken. Inderdaad, sluit je aan, ga ermee aan de slag. Neem een eerste stap en een eerste stap kan vandaag al gebeuren door gewoon vandaag een afspraak in te plannen met Roelof, met Marijn, met Sylvester. Uiteraard mag je bij Global Compact ook aankloppen als je misschien wat meer op global niveau acties wilt zetten via het Child Labor Platform of via de Action Platform. Ik kan me bijna niet voorstellen dat ook die Niels en Sander bereid zijn om nog eens verder te brainstormen of te denken of hun eigen stappen in dit proces nog verder toe te lichten. Dus dat zijn allemaal stappen die je eigenlijk al vandaag direct naar de webinar zou kunnen zetten. En ik hoop ook dat jullie dat gaan doen. Kijken naar de tijd, we hebben nog 3 minuten. Maar ja, ik zie toch nog wel weer een interessante vraag van Gine Zwart in de chatbox. Dus we gaan gewoon door. Deze is voor Sander. Sander, hoe denk je over wetgeving op dit onderwerp? En niet alleen op dit onderwerp, dus niet alleen met betrekking tot kinderarbeid. Maar ook breder op het gebied van maatschappelijk verantwoord ondernemen. Ja, mooie vraag. Ik denk wetgeving heeft zeker wel een impact sowieso op de manier waarop wij dingen doen. En ik denk het heeft ook wel in het verleden echt een positieve impact gehad op het eigenlijk schoonmaken. De Climate Air Pact uiteindelijk ook voor duurzamere productie, voor efficiënte rijden. Dus het heeft echt wel een goede impact. Uiteraard zit hier deels een afhankelijkheid in van kennis. En ik denk wat hier gewoon optimaal zou zijn voor wetgeving is echt een goede samenwerking tussen bedrijfsleven en de overheid. Daarom staan we ook zeker achter allianties zoals MKB Nederland, VNO en NCW om daar het dialoog aan te gaan. Maar dus ook zeker aan het bedrijfsleven om hier actief te zoeken naar nieuwe kennis, ook gewoon best practices delen. Want wat je bijvoorbeeld ook ziet bij ProRails, dat zijn gewoon heel actief eigenlijk naar de grijze lijnen zijn op aan het zoeken. Kijken naar wat werkt, wat werkt niet. En uiteraard wel zorgen dat ze dan uiteindelijk die kennis delen met de overheid om daar bepaalde beleid op te voeren. En daarnaast kan de overheid ook een rol spelen in echt heel duidelijk uitspreken van waar willen zij langzamerhand heen. En hoe gaan ze zorgen dat er daar ook geld beschikbaar voor staat. Zowel voor ontwikkeling van nieuwe producten en diensten, als uiteindelijk het inkopen van bepaalde producten en diensten die op een duurzame manier zijn ingericht. Dus ik denk het kern zou hier vooral zijn samenwerking, kennis en zeker proactief zijn daarin. Ja, dank. En een allerlaatste vraag en dan stoppen we ermee. En dat is een vraag die ik zelf heb. En dat is het voordeel als je host bent, dan mag je dat gewoon doen. Dat is een vraag voor Suzanne. Van UNICEF. Gisteren hebben we de verkiezingen gehad in Nederland. De uitslag staat nog niet helemaal vast. Maar hier en daar wordt al gedacht over hoe een toekomstig kabinet eruit moet zien. Laten we daar niet te diep op ingaan. Maar ik zou wel de vraag willen stellen. Op dit onderwerp. Als het aan jou zou liggen, Suzanne. Wat zou je graag van het nieuwe kabinet willen zien? Volgens mij moest Suzanne een vergadering voorzitten. Heeft ze net... Is ze net weg? Ik dat ze net weg moest, helaas. Dan ga ik hem gewoon aan jou geven, Linda. Wat zou je van de vraag is wat een volgend kabinet op dit hiermee zou moeten doen? Ik vind sowieso dat een volgend kabinet zou breed ook de Sustainable Development Goals, waar dit natuurlijk een heel belangrijk onderdeel van is, zou centraal moeten zetten in het regeerakkoord. Dus die stip op de horizon richting 2030, die zou centraal moeten staan. En ze zouden moeten kijken van daarmee ook moeten monitoren hoe staan we daar nou eigenlijk mee en waar is dan ook echt extra inzet op nodig en hoe gaan we dat publiek-privaat, met bedrijfsleven, maatschappelijke organisaties en de overheid gezamenlijk bereiken. Dus dat vind ik in ieder geval het belangrijkste. Ik denk dat er concrete dingen nu liggen. Hè? Dus Inge Thijs heeft ook al genoemd van bedrijven wat meer toch wat strakker zetten, dat ze ook echt de due diligence uitvoeren, dat daar wetgeving op moet komen, dat ze echt aan de slag gaan. Dat is natuurlijk ook een belangrijk onderdeel daarvan. En daarvan zou het mooi zijn als we dat ook op het Europese terrein, want daarmee heb je met elkaar ook echt meer impact ook kunnen bereiken. Dus dat is, ik ben heel benieuwd naar het
komend kabinet. Ja, wij allemaal, denk ik. Bedankt, Linda. Dan gaan we nu afsluiten. Ik hoop veel action pledges vanuit Nederlands bedrijfsleven en breder te zien de komende weken. Ik zal ook deelnemers aan dit webinar achter de broek zitten wat dat betreft. Want ik hoop gewoon echt dat Nederland zich van zijn beste kant laat zien op het wereldtoneel. En ja, dan rest het mij om voor jullie te bedanken voor jullie tijd, voor deze inspirerende ochtend. Ik hoop dat er vandaag al actiestappen worden gezet. En ik hoop ook in de toekomst nog verder op dit onderwerp of op andere onderwerpen samen te werken aan deze Decade of Action en de Sustainable Development Goals te halen. Bedankt allemaal, fijne dag nog en tot de volgende keer. Dank je, tot ziens.